Dit boomverhaal gaat over nat, over water. Het is een regenachtige tijd en mijn zus vroeg mij, kunnen bomen ook verdrinken? Kunnen bomen verdrinken? Dat is verschillend per soort boom. En het maakt uit of het altijd nat is of afwisselend nat en droog. Wortels halen water en voeding uit de grond. En om dat te kunnen doen, is het nodig dat er zuurstof in de grond zit. Als de grond vol met water zit, dan zit er geen zuurstof meer in. En het gevolg is dat de wortels geen voeding meer op kunnen nemen. Een willig is een van de bomen die er tegen kan als het afwisselend nat en droog is. Helemaal onder water staan kunnen ze een week of 8. Duurt het langer, dan gaan de wortels rotten en verdrinkt de willig. Daarbij de pijl staan de wilgen die ik film. Ik film nu aan de oevers van de Hollandse IJssel. Tot aan deze sluis is er eb en vloed, soms droog en soms nat. Hier langs de Hollandse IJssel is de hoogste waterstand 2 meter. Dat is ongeveer zo hoog als de blauwe lijn. En je ziet het, deze willig kan daar dus gewoon tegen. Kunnen bomen verdrinken? Nou, bij sommige soorten gaat dat best wel snel. En andere soorten kunnen er heel goed tegen om een hele tijd onder water te staan. Weet jij op wat voor soort grond jij leeft? Droog, nat of afwisselend droog en nat?